Hallo Limburgse voetballiefhebbers. We zijn hier in de CGK Arena langs de zijlijn voor de allereerste live-opname van FC Limburg, de podcast. En we staan hier dus naast het veld waar net de Limburgse derby is gespeeld. En die gaan we bespreken met onze chef sport Christophe Libelot en met onze gast van vandaag, Jackie Matthijssen. Jackie, ben je speciaal vanuit Casablanca naar hier gekomen voor deze wedstrijd? Zeg maar ja, Jackie. Zeg gewoon ja. Ik wilde dat ook ja Oké. zeggen. Pas op, hè. Ja, inderdaad. Dat moet de langste verplaatsing zijn geweest tot nog die ik heb gemaakt voor een wedstrijd. 3000 kilometer is niet niks. Hè. Dat is zeker niet niks. En was het de moeite waard, Jackie? Het was de moeite waard. Ja. Jullie hebben mij een mooie som beloofd om hier te staan. Dus dat ga ik niet ontkennen. Oké. Christophe, we staan hier op de plaats waar daarnet nog de Genkse wisselspelers aan het warmlopen waren. Kan je het zweet nog ruiken? Gelukkig niet. Gelukkig niet. Ik ruik het gras wel en dat meen ik echt. Het ruikt zo, ja, zoals thuis achter in de tuin in de zomer. Fantastische plek wel om een podcast op te nemen, hè? Fenomenaal, inderdaad. En zeker voor mij. Hè. Ik heb hier fantastische herinneringen ook nog. Hè. Ja, absoluut. Dus ik heb hier toch wel een 100-tal wedstrijden voor Racing Genk gespeeld. Dus waarvan toch ongeveer 50 dan hier in dit stadion. Als ik naar die goals kijk, dan vallen mij nog een aantal ambetante momenten op. Maar ook de nostalgie komt boven. Maar ook heel mooie momenten. Ik heb hier in een hele belangrijke periode voor de club gespeeld, net na de fusie. Toen eigenlijk de degradatie vermeden moest worden. En als je nu ziet waar deze club nu staat, 25, 30 jaar later, is dat toch mooi. En dat blijft toch altijd iets waarvan je denkt, aan de oorsprong van deze club heb jij een stukje meegewerkt. Ja, je zegt vandaag was een heel belangrijke derby, maar toen waren de wedstrijden misschien wel nog belangrijker. Ja, nog een keer. Dat was echt de beginperiode. Hè, waar nog de aanwezigheid van Winterslag en Waterschei en de mensen die daar ooit belangrijk zijn geweest in die beide clubs nog heel prominent aanwezig waren. Dat is allemaal nu vergeten en gelukkig maar. Maar op dat moment was dat wel zo. Dus, en ik als ex-Winterslag keeper toen ook al kwam hier terecht. En ik denk dat ik met heel veel tevredenheid mag terugkijken op die periode. Maar die was niet gemakkelijk, dat moet ik toegeven. Dat kan ik geloven. We zien achter jullie nog de zon op de tribunes. Het was vandaag een fantastisch mooie dag voor voetbal. En we hebben ook mooi voetbal gezien. Hè? Ja. Nu, we hadden ons beter aan die kant gezet misschien. Dat was iets warmer geweest, maar dat terzijde. Nee, het was een heel intense match. Ik vond het een heel goede match. Ik hoorde bepaalde mensen zeggen, er gebeurde niet veel. Misschien is het ook omdat wij dan zo meeleven met die Limburgse derby, dat wij het net iets beter vinden. Dat mag, hè? En dat mag ook, inderdaad. Nu, STVV eist het spel op, zoals het dat dit seizoen wel vaker gedaan heeft. Het deed dat ook goed, de bal ging goed rond, heel veel lopende mensen, de derde man die werd aangespeeld en zo. Dus dat liep allemaal vlot voor STVV. Alleen van in het begin was al wel duidelijk dat het toch moeite had vandaag om echt kansen af te dwingen. En dat is eigenlijk doorheen heel de match zo gebleven. En Genk heeft dan wel vaker toch kunnen dreigen. Niet heel gevaarlijk, maar toch de betere kansen. En daarvan heeft het er eentje afgemaakt. En dat was genoeg vandaag. De vraag die ik mij stel, want die analyse van jou is perfect. Was dat de bedoeling? Van STVV, dat kennen we, dat weten we. Was het de bedoeling van Racing Genk om op deze manier aan te pakken? Of was de, balbezitdominantie van STVV zo sterk, zo goed, dat Genk in voetbal eigenlijk heeft moeten spelen wat dan toch een beetje ongenks is? Ja, Antwerpen had het al gedaan ook tegen STVV en dat heeft toen goed uitgepakt. Ik denk niet dat het echt puur de opdracht was vandaag van Nicky Haaien. Ik denk ook wel dat het de verdienste was van STVV, want als je in eigen huis speelt, een Limburgse derby, niet dat je dan als gek naar voren gaat lopen zonder te denken wat je precies moet doen. Dat moet je nooit doen, hè? Dat moet je nooit doen, Nee. maar zeker niet in een Limburgse derby. Dus ik denk wel dat het vooral de verdienste was van STVV en Genk, Jackie, we hadden het tijdens de match er al over van zeker in de tweede helft heeft Genk eigenlijk in de omschakeling toch te weinig gedaan. Een beetje te slordig geweest, de bal wat wild weggetrapt en heeft het eigenlijk toch de kwaliteit om daar meer mee te doen en die match dood te leggen. Ik vind dat wel als topclub, als je gedwongen wordt ervoor kiest om eigenlijk in blok te blijven en de tegenstrever van goede kansen te houden, dan vind ik wel dat je kwaliteit, ik denk ook dat ze die wel hebben,
in een team of op de bank, dat je moet zorgen dat je toch regelmatig zelf gevaarlijker bent dan ze vandaag geweest zijn. En eventueel en zo snel mogelijk die wedstrijd moet doodmaken. Hè. En ik kijk nu al vooruit naar hun opdracht in de week, volgende week, donderdag. Ja, uiteindelijk ga je dat krijgen. Hè. En als je dan niet gevaarlijk kan zijn in de omschakeling, dan krijg je weer een heel moeilijke avond. Ja. Die omschakeling ontbrak vooral op het einde van de wedstrijd. In het begin van de wedstrijd, zoals jullie zeiden, STVV, die hadden het balbezit. Maar door toch net iets te veel balverlies op belangrijke plaatsen waren de kansen toch wel voor Genk. Ja, zeker en vast. Merisola had er al heel snel eentje, een goede kans. Hij krulde die bal net naast. Elouadi kwam in precies dezelfde omstandigheden voor het doel, deed het dan wel beter Veel beter. En krulde de bal aan de binnenkant van. Ja, dat doelpunt was ongelooflijk mooi. Hè. De assist van Merisola, ja, dat is die was heerlijk. kippenvel eigenlijk, hè, toch? Ja, dat is zo'n assist. Hadden jullie ook kippenvel? Ik ga je dit nu wel, op dit moment. Maar ik ga je dit zeggen, het doelpunt, als je het vanuit Genkse kant bekijkt, is het een ongelooflijk mooi doelpunt. Als ik STVV moet bekijken, dan zeg ik, dit had vermeden kunnen worden. Hè. Ik denk wel dat de loopactie overduidelijk was en dat men daar niet alert genoeg op is en het laat gebeuren. Maar goed, dan in de balbehandeling van de spits en de actie rechtervoet, linkervoet van Elouadi was super mooi. En ik denk dat we dit doelpunt nog regelmatig gaan terugzien. Een kanshebber voor het doelpunt van het jaar? ja, zeker met de voorbereiding erbij vind ik van wel. Het hakje van Merisola, zelfs van de ene voet naar de andere en dan een hakje. Dus het was niet zomaar even in Limburg uittrekken. dan. Hè. Ik denk dan dat de Limburg rest van België en de wereld daar misschien anders over gaat denken. Maar laten we het nomineren voor het Limburg doelpunt van het jaar. Voilà, Het doelpunt werd gemaakt... Al zijn tiende trouwens, van Elouadi. Dus, Ja, prachtig. Ik ging het net zeggen. Het doelpunt werd gemaakt door Elouadi. Hij werd voor de wedstrijd ook geëerd, omdat het zijn 100ste wedstrijd was. Hij scoorde ook donderdag al. Is hij de afgelopen weken de allerbelangrijkste Genk-speler geworden? Ja, denk ik wel. Als je ziet wat hij doet en hoe belangrijk dat hij is, ook in aanvallend opzicht. Hè, want er wordt wel vaak gezegd van hij moet meer op zijn verdedigende taken letten. En dat is natuurlijk ook zo. Maar als je ziet wat hij brengt aanvallend, ja, dat is gewoon fantastisch en zo'n meerwaarde voor Ja, ik denk daar een klein beetje anders over. Als je die kwaliteiten hebt, dan mag en moet je die zelfs uitspelen. En het is aan anderen in het team om ervoor te zorgen dat hij dat kan blijven doen. En dat hij niet eventueel dat gebrek aan defensieve stabiliteit of iedere keer positioneel juist staan, dat dat geen item wordt verdedigend. Dus nee, hij moet niet veranderen. De anderen die moeten ervoor zorgen dat hij, hij wint wedstrijden, hij maakt doelpunten, hij is belangrijk, hij geeft assists. Hij is, je weet dat ik werkzaam ben in Marokko, dus daar is hij zelfs een item. Ondanks het feit dat er enorm veel concurrentie is op die rechterkant. Ik hoef maar aan eentje te denken, Hakimi, maar er zijn nog een aantal zeer goede rechterflank voetballers daar. Ik weet dat hij op nummer 3, op nummer 4 staat. Ja, als hij dit kan vasthouden, gaat hij misschien ook al omdat de coach van het nationale team is veranderd. Hè. Dus het is iemand met Belgische backgrounds, altijd 15 jaar in Anderlecht gewerkt. Dus hij gaat hem door en door kennen. Misschien maakt hij nog wel kans om naar het WK te gaan. Elouadi op de rechtsachter op het WK, het zou wel wat zijn, hè? Ja, moet je wel Hakimi uit de ploeg spelen. Dat lijkt me toch sterk. Maar jij denkt dan wel de eerste vervanger van Hakimi? Dat kan, dat zou zomaar kunnen. Op dit moment is dat nog niet zo. Maar nog een keer, je moet soms moet die puzzel eventjes in elkaar vallen en dat wens je niemand toe, je concurrent het iets moeilijker hebben of eventueel geblesseerd geraken en dat kan zomaar gebeuren. En nog een keer, de nieuwe coach, de nieuwe bondscoach van Marokko is iemand die 15 jaar in Anderlecht gewerkt heeft en dat kan alleen maar in zijn voordeel zijn. Hè. Dan, dankzij Elouadi kwam dus Genk 1-0 op voorsprong. Na de rust kwam STVV, vond ik, heel gretig uit de kleedkamer. Maar toch opnieuw net iets te slordig vaak. En met dan misschien als toppunt de kortgenomen hoekschop in de 60ste minuut. Die echt die helemaal nergens naartoe ging, waardoor er nog Genk een grote counter kreeg. Hoe zien jullie dat? Ja, ik vind het woord slordig, daar heb ik het een beetje moeilijk mee. Kijk, als Genk-coach zijnde en als Genk-team, want die zullen absoluut gebriefd zijn, weet je dat ze het op die manier moeten doen. Ze worden, omdat er een aantal kwaliteiten in STVV niet aanwezig zijn, denk aan
aan een sterke spits, een kobbelsterke spits. Ze hebben eigenlijk een team wat gemiddeld kleiner is dan hetgene wat Genk speelt. Dus je weet dat ze het over heel veel stations moeten doen. En als je dat weet, dan kan je ook dichter bij elkaar gaan kruipen en geen bang hebben voor de voorzetten die regelmatig komen. Geen bang hebben voor de stilstaande fase, noem maar op. Dus uiteindelijk heb ik wel gezien dat Genk helemaal mee was in het verhaal van hoe men eigenlijk STVV de kansen kan ontnemen. En dat ze dan over 3, 4, 5, 6 stations soms in de kleine korte combinaties moeten geraken om aan een doelpunt te komen en onderweg de bal verliezen. Ja, Dat is niet slordigheid, maar de verdiensten van Genk eigenlijk. Dat vind ik wel, ja. Ja, de gretigheid was er daar wel, hè, om die ballen af te blokken, om daar echt op die korte ruimte, zoals Shaki zegt, om STVV daar het voetballen te beletten, wat ook gelukt is met Yamamoto die eigenlijk niet meer in de match zat, Ito die het ook heel moeilijk had om de ruimte te vinden. En als er dan ruimte was, bijvoorbeeld met Matsuzawa, die kwam op een gegeven moment goed naar binnen. En hij heeft zo ooit een keer gescoord, ik weet niet meer tegen wie precies, maar een hele mooie goal, een krul in de verste hoek. En nu, je zat te wachten tot hij dat ging doen. En hij speelt hem dan toch nog over de grond breed naar Ito, denk ik. Wouter Franke haalde het ook aan tijdens de persconferentie net. Van, ja, dat de momenten waren waarop dat, ja, de verkeerde keuze werd gemaakt. Waardoor dat er te weinig kansen eigenlijk zijn gekomen. Ik had het gevoel soms dat ze de bal er probeerden in te lopen. Ja, maar goed. Maar heeft dit ook niks te maken? Ik stel me die vraag altijd. Hè, en uiteindelijk zijn de meningen daarover verdeeld. Heeft dit ook niks te maken met de gewoonte om op kunstgras, wat toch simpeler, sneller, juister is, als je die gewoonte hebt om dat op die manier op dat kunstgras te doen. En vandaag, daar zijn we het over eens, het veld is hier niet in ideale omstandigheden. Het was nat gesproeid. Ik heb heel veel mensen gezien die uitgleden. Ja, zeker in de eerste helft viel het heel fel op. Dus wat dat betreft denk ik wel dat het misschien vandaag een rol gespeeld heeft. Dat zou kunnen. Anderzijds heeft STVV, is het de beste ploeg buitenshuis. Misschien na vandaag niet meer, hè? Maar was het dat wel? Nee, maar ze kunnen wel degelijk voetballen op gras. Hè. Christophe begrijpt me niet verkeerd, maar als je weet dat het vandaag in die voorlaatste en of laatste pas regelmatig fout ging in de korte combinatie, denk ik dat het misschien vandaag moest het thuis op STVV zijn geweest met dit voetbal en deze balbezitdominantie misschien anders had kunnen zijn. Ja, ze raakten er dus niet door via al die stationnetjes. En dan dacht Wouter Franke op het einde, we halen de balkunstenaars als Ito en Sebawi, Mouja eraf. En we gaan gewoon alles op alles zetten in die laatste 10 minuten. Om Genk volledig onder druk te zetten. Dat lukte deels, maar eigenlijk niet volledig. Hè? Ik denk dat dat op dit moment het voetbal is wat men en met goede reden in STVV verlaten heeft. Dus men heeft voor een andere manier van voetballen gekozen met heel veel succes, waarin tot heel veel appreciatie is. Heel veel, heel veel mensen die met ongelooflijk veel plezier naar die club komen kijken op de manier waarop dat ze voetbalt. En ik denk dat gaat dan natuurlijk ten koste van het feit dat je op het laatste zegt van we gaan smijten, we gaan het op een andere manier doen. Maar dat werkt niet meer met deze ploeg. Dat denk ik niet. Ik denk dat die stap gezet is en ik denk dat dat misschien ook iets is wat hij de volgende wedstrijden misschien minder gaat doen. Ja, Wouter Franke zei ook, je voelt dat we stootkracht missen op dat moment. En ik denk ook wel dat daar toch wel een verschil zit, hoor, met alle respect voor de bankzitters van STVV. Maar als je ziet wie Nicky Hayen dan nog kan inbrengen en op bepaalde posities, want Wouter Franke zet Hatta dan naar rechts bijvoorbeeld om Van Weesmaal hoger te brengen. Ja, Nicky Hayen die brengt dat de DJ Sterrenberg gewoon in, om maar één voorbeeld te geven. Dus wat dat betreft heeft Genk toch ook een voordeel op STVV. Maar wat STVV betreft is dit wel een duidelijk werkpunt. Als men dan toch alle vertrouwen heeft, en zo lijkt het er toch op, in de coach, dan denk ik wel dat dit iets is waarmee dat hij aan de slag kan naar zijn directie toe. Want dit is wel iets wat misschien het verschil kan worden in een komend jaar. Wat altijd moeilijker is dan dit jaar, waar alles meevalt en alles de goede kant op gaat. Als je dan toch je ploeg wilt sterker maken, dan denk ik dat dat iets is waar men absoluut mee moet bezig zijn. Gaat die iets mindere bank het grootste probleem worden voor STVV in play-off 1? Nee. Nee, waarom niet?
Omdat eigenlijk soms heb je geen nood aan de 17e, de 18e man. Ik denk dat hij een mooie kern heeft. En als je 1 wedstrijd per week speelt en niks speciaals gebeurt, af en toe mag er eens iemand uitvallen, mag er eens iemand geschorst zijn of een kleine kwetsuur hebben, dan denk ik dat dat geen probleem gaat zijn. Ja, uiteindelijk hebben ze ook wel bijvoorbeeld een Matsuzawa op de bank zitten die meestal wel iets kan brengen in dat laatste half. Ja, we hebben het niet over 11 mensen. Hè. We hebben het toch over 13, 14 mensen waar je 100% zeker van bent dat ze kwaliteit genoeg hebben. Wat mij wel is opgevallen, en dat wist ik niet, maar goed, ik ben een beetje in de hoe ga ik zeggen, in de spelerskern van STVV en Genk gaan pluizen. En dan zag ik, tot mijn verbazing, dat er maar 1 Belg op het veld stond aan STVV-kant. Terwijl Genk toch met 7 of 8 Belgen op het veld staat. Hè, met dubbele nationaliteit weliswaar. Maar ze hebben toch een Belgisch paspoort. En dat verbaasde mij wel een beetje. Omdat ik in mijn hoofd de combinatie tussen Japanse, goede, jonge spelers en de lokale Belgische voetballers eigenlijk een van de succesformules van het STVV op dit moment vind. En plots vind ik eigenlijk te weinig Belgen en dat stoort me wel een beetje. Vroeger was het ook andersom, hè, meer. Hoe bedoel je? Ja, dat er bij Genk veel meer buitenlanders speelden dan bij STVV. Ja, natuurlijk. Genk heeft de Belgen van STVV 2 zomers geleden dat is allemaal ook weer gekocht. waar. En ja, deze winter van Helden naar Antwerpen, dat is ook nog een Belg die er altijd in stond. Ja, ik zou, maar buiten de spits die een beetje meer gewicht heeft voorin, als het op een andere manier moet, dan denk ik dat dat een tweede werkpunt mag zijn. Dat men in die jeugdwerking, in die postformatie in STVV, daar mag men toch wat meer aandacht aan geven. Ik vond vandaag eigenlijk de eerste helft van een heel hoog niveau en de tweede iets minder. Gaan jullie daarmee akkoord? Goed, kijk, een wedstrijd. Ik denk dat we het allemaal erover eens waren dat we vandaag een goede wedstrijd gezien hebben van 2 ploegen. Die het op de manier hebben aangepakt, denk ik, zoals ze het zelf voorspeld hadden. Dat is al mooi. Wat we misten is doelkansen. Saves van de keeper. Corners, scrimmages, bijna doelpunten, een scheidsrechter die moet gaan beslissen of het al of geen strafschop, dat soort dingen. Wat het voetbal speciaal maakt, anders maakt, spanning, emotie, kans, onkans, dat heb ik gemist. Voetbalkwaliteit op het veld, technisch-tactisch vlak. Heb ik gezien wat ik dacht, wat ik hoopte te zien. Zeker in de eerste helft. De tweede helft was bij momenten slordiger, zowel van STVV-zijde als dan van Genk. Maar de eerste helft vond ik wel intens. En we dachten ook met het doelpunt van nu gaat de match helemaal openbreken en gaat het ontploffen. Maar ja, de tweede helft was dan toch op dat vlak minder. Ondanks het gebrek aan die kansen en dergelijke, was de ontlading na het laatste fluitsignaal wel enorm. Hè. Het is wel spannend geweest, ook voor de supporters hier aanwezig. Ja, het zal nog spannend blijven. Hè. Het is niet voorbij. Dit is maar de eerste fase in de mogelijke, unieke, dacht ik, het unieke feit dat we hopelijk toch allemaal met 2 Limburgse ploegen in die play-off 1 geraken. Ja, 2 Limburgse ploegen in play-off 1. Geloven jullie daarin dat Genk voor komend weekend op La Louvière dat plekje kan bemachtigen? Ja, op La Louvière spelen is niet zo makkelijk als iedereen denkt. Maar als het alles of niks moet worden, dan moet Genk dat daar toch over de streep kunnen trekken. Het zou eigenlijk al niet in deze situatie mogen beland zijn dat het tot de laatste speeldag moet wachten om play-off 1 te halen. Maar het kan nog en dan is het echt, dan moet het gewoon. En als je ziet, Freiburg gewonnen, nu de derby gewonnen, als het donderdag tegen Freiburg stel. Dat het zich kan kwalificeren, gaat dat opnieuw een extra boost geven naar die laatste match toe. En Jacques had het er ook al over, KV Mechelen, toch een programma dat niet van de poes is. Mechelen moet nog spelen nu. Die spelen vanavond tegen Anderlecht en dan moeten ze nog en volgende naar week Club Brugge. Ja, en KV Mechelen, ik heb die club ontzettend graag. En de coach van KV Mechelen, en het ontglipt mij nu, Fred van der Beest is iemand die ik heel, heel, heel erg apprecieer. Maar KV Mechelen heeft altijd pech. Ja. En het lijkt erop dat ze dat weer gaan hebben, denk je? Dat heb ik niet gezegd en ik wens het hen ook niet toe. Maar langs de andere kant 2 Limburgse ploegen in play-off 1,
ja, dat wens ik alles en elke Limburgse voetballiefhebber toe. Maar je zei ook, Mathies, van hoe belangrijk dat die match vandaag was. We hadden het er ook over in de tribune tijdens de match op een gegeven moment. Ito, die won een duel aan de zijlijn en heel het stadion veerde op en begon te applaudisseren. Toen zei Jackie nog van ja, als de Genk-supporters al gaan applaudisseren voor een verdedigende actie van Ito, ja, dan weet je pas hoe belangrijk dat die match is en wat eraan vasthangt. Ja, dat is ook zo. Maar ze hebben het dus wel niet in eigen handen. En dan, dus Gent die gaan naar Dender de laatste speeldag. Dan denk je dat gaat niet fout lopen. Maar dat hebben ze de afgelopen jaren wel al bewezen dat Gent het de laatste speeldag vaak verspeelt. Denken jullie dat Genk meer kans heeft dat ze ten koste van Gent of van Mechelen dat Ja, maar pakken? goed, maar Genk moet gewoon winnen. En al de rest heb je niet in de hand, daar moet je eigenlijk ook totaal niet mee bezig zijn. Ik spreek gewoon als voetballiefhebber, als supporter van alles wat Limburg is. Ik mag zeggen wat ik denk en ik heb het gevoel als men in La Louvière wint en nog een keer, het is niet de eerste keer. Ik weet heel zeker dat op dit moment in KV Mechelen die mislukking om die play-off 1 te halen door ieders hoofd gaat. Van elke supporter tot en met elke speler en elk staflid is daar op dit moment mee bezig. En je weet, als je met zo'n dingen... Murphy was een gevaarlijk man, hè? Ja. Net kregen Haaien en Franke ook de vraag van ja, dat eigenlijk deze uitslag vandaag voor het Limburgs voetbal wel goed is, want daardoor kunnen er nog 2 clubs in play-off 1 geraken uit Limburg. Nee, de vraag kreeg hij, of dat goed was. Ja, Nicky Haaien zei natuurlijk van wel en Wouter Franke zei ja, voor mij mocht het gedaan zijn voor Genk vandaag. Ja, want 2 extra derbies is niet ideaal voor STVV. Nee, ja, dat weet ik niet. Dat maar is niet zo. Ik denk wel dat STVV vandaag heeft laten zien hier dat ze zomaar zouden kunnen komen winnen hier ook in de play-offs. Ja, dat denk ik wel. Ik denk vooral ook dat die match vandaag winnen bijvoorbeeld, ja, dat naar een Europees ticket toe voor STVV vooral ook belangrijk zou geweest zijn. Want elke voorsprong die je nu neemt, die heb je in play-off 1. En dat Europees ticket, ja, eigenlijk zouden ze dat toch moeten halen. Want als ze dat niet halen, dan is het toch een beetje een wranggevoel. Het zal sowieso een knap seizoen blijven, maar... Dat Europees ticket, dat mag nu echt wel... Nee, maar dat gaat ook niet meer weg. Ik zie de nummer 5 of nummer 6, wie er nog bij komt in die play-off 1, ik zie die niet meer dat gat dicht fietsen of dicht voetballen, zal ik maar zeggen. Ja. Naar die mogelijke 3e of 4e plaats toe, wat altijd Europees voetbal is, gezien de bekerfinale ook, Union Anderlecht. Dus die zullen allebei 1, 2, 3 of 4 zijn. Ja. Dus ik kan me niet voorstellen dat STVV volgend jaar... trouwens, ik heb... via mijn vrouw veel familie die geel en blauw denken en zijn. Die zijn al allemaal bezig met de Europese verplaatsingen van volgend seizoen. Er gaan niet genoeg tickets zijn voor dat uitvak, denk ik, als zij voorronde spelen. Ja, maar dit is ook uniek. Hè. Je moet daar niet flauw over doen. Genk maakt dit soort zaken elk jaar mee. We halen het net niet, net wel. Maar goed, we zijn er altijd dichtbij. Of bij, meestal dan ook nog. Maar voor STVV is dit wel, dat is een droom. Hè. Wie had dit gedacht? Moet dat niet flauw zijn. Wie had dit gedacht? En ik praat nog wel een keer met Wouter ook. En ik wist dat dit jaar allemaal veel beter ging gaan dan de voorbije jaren. Daar was ik 100% van overtuigd. Maar dit parcours had ik niet gedacht. Dit parcours had volgens mij niemand gedacht. Hè. Maar voor STVV, je zegt ze hadden vandaag al moeten winnen om een beetje een voorsprong uit te bouwen. Eigenlijk was vandaag play-off 1 begonnen. Vanaf nu alleen nog maar topwedstrijden voor STVV. Volgend weekend ook nog thuiswedstrijd tegen Union. Wat denken jullie van die wedstrijd? Ja, dat is een prestigewedstrijd. En nog een keer, dat is het soort wedstrijden waar ze er dan nog 10 van gaan voetballen. Dus dat is een mooie gelegenheid om een keer te tonen aan alles en iedereen dat ze er thuis horen, dat ze er klaar voor zijn en dat ze dit ook gaan aankunnen. Net zoals ze dat eigenlijk hier vandaag ook getoond hebben. Hè. Ze hebben vandaag getoond, nog een keer, dat zij hun plaats hebben, ook tegen de topclubs van België. En dat vind ik eigenlijk fantastisch om weten. Ik denk niet dat ze zomaar een bijrol gaan spelen in die play-off 1. Echt niet. Hè. Ik zie Anderlecht niet, laat maar zeggen, met hun gedachten elders afzakken naar Staaien om te zeggen, ja, we gaan hier even... Nee, no way. Dat gaat niet gebeuren. Nee, STVV vertrekt vandaag met een slecht gevoel, omdat er volgens hen meer in zat ook. Hè.
Maar dat is belangrijk. En dat is heel belangrijk, want ze zijn hier inderdaad... Stel dat ze hier waren weggespeeld, dan zou je kunnen beginnen twijfelen of hier en daar. En zou je zeggen van ja, wat doen we toch wel verkeerd en misschien gaat het wat bergaf. Maar dat is helemaal niet zo. Dus ik denk dat STVV helemaal klaar gaat zijn voor die play-offs. En het feit dat Aster na de match van de Zone aan Wouter Franke vroeg van ja, wat ga je daarop vinden in play-off 1 als iedereen laag gaat inzakken tegen jullie? Stel je dat voor? Dat iedereen laag gaat inzakken tegen bij STVV. Bij het begin van het seizoen had gezegd van dat hij die vraag zou krijgen. Van, Ja, dan had je gezegd, wie is dat? ja, Die journalist. ben je helemaal gek geworden. Ja. Hè? Dus de Belgische traditionele topclubs die gaan zich helemaal instellen op STVV. Aanpassen? Hè? Ja. Ja, die gaan zich aanpassen aan STVV. Een mooier compliment kan Wouter Franke niet krijgen. Nee. Ja, dat gaat dus wel zijn deze play-offs. Ze gaan STVV niet meer onderschatten zoals ze misschien Nee, begin niet van meer het seizoen onderschatten, wel maar ik hebben denk echt wel niet dat Club Brugge gaat inzakken als ze tegen STVV spelen. Om maar eentje te noemen. Maar het gaat wel met het nodige respect zijn, dat wel. gedaan. Thuis zeker niet, maar op staaien zou het toch wel kunnen dat elke ploeg dat gaat doen, niet? Ik denk niet dat hij als Club Brugge zo aan de match kan beginnen met die instelling. Dat geloof ik nooit. Maar je zou het wel moeten doen. Ja, Club Brugge afzakken naar Staaien, ook niet freewheelen. Nee. Dat gaat niet. Dat Ze hebben daar 3-2 trouwens, verloren dit seizoen. met alle respect voor hetgene wat Wouter nu doet. Maar vroeger kwam Club Brugge ook niet zomaar naar Staaien om... wat dat betreft denk ik... Toen was het om andere redenen. Nu is het echt op voetballend gebied. Dat is ook zo. Ja, Maar ik denk wel dat STVV op dat vlak inderdaad in play-off 1 zijn mogelijkheden gaat hebben. Omdat die topclubs ook hun spel moeten proberen op te leggen. En STVV kan daarvan profiteren. en nog een keer, en ik kom erop terug, hè, dit is een onwaarschijnlijk parcours. Maar dit parcours mag niet eindigen. Laten we ervan uitgaan dat men in play-off 1 geraakt, dat men zelfs Europees voetbal geraakt. Dan nog moet het team, de kern van het team, die 13, 14, 15 mensen waar je nu mee voetbalt, eerst en vooral hopelijk zoveel mogelijk bij elkaar blijven. En de mogelijke pijnpunten, de mogelijke mindere posities verbeterd worden. Men heeft een unieke kans nu om een keer eindelijk die stap te maken van een gewone middenmotor. Hè. Laten we het niet flauw, laten we het benoemen zoals het is. Een middenmotor die regelmatig in de problemen is gekomen, in het verleden ook. Naar een goede middenmotor, een degelijke ploeg die normaal op die 6e plaats, 5e plaats elk jaar moet kunnen mikken. Die stap moeten ze nu hopelijk, want dat is misschien een zegen. Hè. Men zegt, ja, maar oké, Wouter is einde contract. Ah, maar dit is de mogelijkheid, wat hem betreft, om dat op tafel te leggen van kijk, ik zou heel graag verder gaan met mijn werk hier, maar dat moeten jullie invullen. En eigenlijk is dat eigenlijk de uitdaging waar de club op zich op dit moment voor staat. En dat is wel een positieve uitdaging, denk ik. Hè. Ja. Dus de opdracht voor het bestuur van STVV is zoveel mogelijk die ploeg samenhouden en het contract van een coach verlengen. Is dat de conclusie? Ja, ik denk dat dat samenhoudt. Hè. Ik kan me niet voorstellen dat Wouter gaat zeggen, ja, ik ga hier verder gaan, maar ik ga 3 spelers verliezen en er komt niks in de plaats. Ja, wat heeft hij dan te winnen? Dan moet hij wachten, want daar zal hoogstwaarschijnlijk links of rechts, in binnen- of buitenland, andere clubs geïnteresseerd zijn in het werk wat hij laat zien, dat hij meester is. Hè. Dus ik kan me niet voorstellen dat op dit moment een club als STVV, oké, met de middelen die ze hebben, en die zijn goed. Hè? Men werkt daar heel goed op financieel vlak, op alle vlak gaat die club vooruit. Ik denk dat dit een uniek moment is om nog een grote stap vooruit te zetten. En ik denk niet dat je die mag laten passeren. Nee, zeker niet. Misschien ook nog even over Genk hebben, wat mij vooraf voor de match opviel. Congolo die startte vandaag in de verdediging ten koste van Sadik. Is die te onbetrouwbaar geweest de afgelopen wedstrijden? Ja, ik denk dat Sadik wel zelfs een paar moeilijke maanden achter de rug heeft. Heeft wel even een opflakkering gekend, maar ja, toch te onzeker op bepaalde ogenblikken in bepaalde matchen. En Congolo, ja, die heeft zijn kans gekregen en heeft die ook gewoon gegrepen. Heeft blijkbaar ook met een blessure gesukkeld, daardoor heeft het wat langer geduurd. En vandaag speelt hij eigenlijk een heel goede match op die uitschuiver op het laatste van Vorige de wedstrijd. ook. Hè. En vorige match ook al. Ja. En ook een andere belangrijke factor is Bangura, hè, die tegen Freiburg in de ploeg kwam. Die daar voor de nodige duelkracht Balans. zorgde. Vandaag ook weer. De match was denk ik 3 minuten bezig en toen moffelde hij Ito bijna een halve meter onder de grond. Maar hij had de bal ook gelukkig voor hem.
Ja. En dat zette de toon wel op dat middenveld. En ik zeg niet dat Ito ervan onder de indruk was, maar ja, hij is toch niet in de match gekomen. En Bangura heeft een paar van die tackles heel fel. Maar telkens op de bal. En daardoor kwam Genk aan het voetballen, ook op bepaalde momenten. Er was ook je voelde dat dat een duidelijke opdracht was. Hè. Je zag ook dat hij, ondanks het feit dat hij er soms 10, 15 meter van afliep, dat hij altijd keek waar Ito zat. Dus het was duidelijk dat dat mee ingegeven was door de coach ook. En dat heeft hij absoluut goed gedaan. En nog een keer, ik denk dat naïeve aanvalspel, want zo noem ik het, want uiteindelijk speel je voetbal om te winnen en niet om te laten zien hoe goed je bent. Tot dat een stap is wat hier toch de coach binnen heeft gebracht. Het feit dat ze nu 2 keer na elkaar 1-0 winnen. Toont aan dat ze volwassener spelen. Minder naïef. Is dat volwassen? Je moet rendementsvoetbal spelen. Hè? Je zit in een periode dat elk punt, elke winstwedstrijd, elk doelpunt belangrijk is. Ja, zwart. Je ziet het. Hè? Je hebt vandaag op een aantal vlakken heb je getoond dat je niet beter bent dan de tegenstrever. Je wint 1-0. Heb je 1 Genk-supporter naar huis zien gaan die niet tevreden is vandaag? Ik denk het niet. Nee, geen enkele Genk-supporter is vandaag ontevreden naar huis. Ja, en die efficiëntie is superbelangrijk, want we vergeten wel eens, maar voor de Limburgse derby vandaag had STVV 6 goals meer gemaakt dan KRC Genk. Maar 6. 46, Genk 40. Maar STVV had wel 19 punten meer. Ja, en veel minder goals tegengekregen. Dat was het Dat vooral wel dan. natuurlijk, ja. Er zijn al veel namen gevallen. Bangura heeft een goede match gespeeld. Congolo. Ik ga jullie vragen wie jullie speler is van de week. En Christophe, ik begin daarvoor bij jou. Goh, ik heb nog tegen Jackie gezegd voor de match van Jackie, je moet straks een speler van de week kiezen. En nu ben ik het zelf eigenlijk vergeten. Maar laat me dan toch maar gaan voor Bangura. Omdat hij zo belangrijk is geweest op het middenveld vandaag. En eigenlijk daar de wedstrijd deels voor Genk, of het overwicht voor Genk heeft Ja, gegeven. zeker en vast. Iedereen gaat naar het stadion voor mooie voetballers. Want Caretsas, dat gebeurt niet vaak. Hè. Ik denk, hoe lang zijn we al bezig en we hebben Caretsas nog niet 1 keer vernoemd. Dat is straf inderdaad. Maar toch ben ik ongelooflijk onder de indruk. Hè? ja, vandaag, want in de eerste helft ook, de momenten dat Genk er onderuit kwam, of goed op de tegenaanval de kansen opzocht, dat was elke keer via Caretsas, die dan voor lucht zorgde, die met een quikke dribbel van zich vrij maakte van zijn tegenstander. En zijn voorzetten, die indraaiende voorzetten, waren weer heel vaak heel gevaarlijk. Maar wat ik wilde vertellen is dat iedereen naar het stadion gaat voor dat soort voetballers, zoals Caretsas. Maar die kunnen alleen maar echt top zijn als je gasten hebt zoals Bangura. Dat ziet er allemaal wat robuuster en niet zo mooi uit. Maar zij zorgen wel dat de sterren, om ze zo te noemen, dat die kunnen doen wat ze moeten doen. Daar ben ik het 100% mee eens. Men vergeet dat dikwijls. Men wil aanvallend voetbal, dominant voetbal, hoog voetbal, kansen. Aanvallers, verdedigers die opduiken voor het doel. Je kan dat alleen maar als je supergoeie verdedigers hebt. En of een goede balans hebt. En dus vandaag denk ik dat de driehoek, de defensieve driehoek van Genk, de 2 stoppers en de 6, dat die vandaag alle 3 sterk waren. Dus dat is superbelangrijk. Ja. En in die driehoek hebben we ook nog niet vernoemd, Heijmans. Vandaag ook belangrijk in zijn rol, want hij was degene die voor de leepheid zorgde vandaag bij KRC Genk. Met Yamamoto in duel, even een knietje nog zetten, is aan de trui gaan hangen, toch geen geel kaart pakken, het venijnigen een beetje. Ik moest eraan denken, Thomas Buffel was vandaag ook hier, KRC Genk legende. En natuurlijk een heel andere speler, maar die had dat ook. Die durfde dat venijnigen erin te stoppen. Uitdagen. En uitdagen. En dat deed Heijmans vandaag ook. Ja. En lang niet heel opvallend. En was er niet over. Maar ook een tactische rol. Hè? Je zegt daar Heijmans, want ik had hem hier als nummer 2 opstaan, omdat ik mij aan die vraag verwachtte. Ook tactisch was hij vandaag belangrijk. Als men moest ontsnappen met een lange bal, omdat er toch wel regelmatig goed en sterk druk werd gezet door de aanval van STVV. Dus in die omschakeling en ook bij lange ballen van de keeper. Hè, dat is toch ook iets wat zeer belangrijk is voor hem. Hè, want je wilt de keeper niet te veel fantasietjes laten doen. Dat heb ik wel gemerkt aan de reacties van het publiek. Dat men dat niet echt meer op prijs stelt.
Dus en dan moet je lang gaan. En ja, naar wie ga je lang? Ja, naar de spits. Maar die wordt dan in veel omstandigheden gepit tussen twee verdedigers. En dan heb je Heijmans die dan opschuift, doorschuift. En die heeft eigenlijk, ik denk, 3 van de 4 ballen zelf verlengd, verwerkt. En de tweede bal was heel dikwijls voor de Genk-spelers. Dus ik denk tactisch dat hij vandaag een heel belangrijke rol had. En dat heeft hij heel sterk ingevuld. Je had er vroeger zo eentje ook bij Lommel, zei je, hè? Tijdens de match. Ja, ik heb in 7 jaar Lommel als keeper alle lange ballen naar Gert Kannaert getrapt. En als ik vandaag zeg, Heijmans gaat er 3 van de 4 winnen, Gert won er 9 van de 10. Dat is nog meer. Heijmans was daarom je nummer 2 speler van de week, maar wie is je nummer 1 speler van de week? Ja, ze hebben hem voor de wedstrijd gevierd. We hebben het al over hem gehad, het is El Wadi dan. Ja, Zakaria hebben ze voor de wedstrijd gevierd. En ja, ik kan ook moeilijk anders. Hè. Ik kom speciaal van Marokko naar hier om naar die wedstrijd te kijken. Ik zie hem een fantastisch doelpunt maken. Hij was in de week beslissend. Het is een onwaarschijnlijk, hoe ga ik zeggen, gemotiveerde speler waar je alleen maar heel veel respect voor kan hebben. Genot om naar te kijken. Ja. Op het veld, maar ook langs het veld. Sorry, hè, maar dat zijn van die gasten, dat vind je niet altijd zomaar. En als die dan in een periode komen, en ik denk dat zo'n periode is aangebroken, dat die ook nog beslissend zijn op het veld. Hè. Het is ook al een periode iets minder geweest. Maar op dit moment, want hij heeft een paar kansen gehad waar hem eventueel naar doel had kunnen trappen, heb ik ook nog meegegeven onderweg. Ik zeg, ja, trap maar. Hij zal tegen iemand aanschieten en hij rolt erin. Hij is op dit moment in bloedvorm. En mensen die in bloedvorm zijn, dat zijn mensen die meer moeten durven en doen dan ze normaal doen. En dan loopt dat meestal ook nog goed af. Dus mijn man van de wedstrijd, en nog een keer niet alleen voor dat fantastische doelpunt, was Zakaria. Dus we kiezen eigenlijk elke week kiezen we spelers van de week. Maar we hebben het dan moeten het ook eens over hebben over de arbitrage. Nu, vandaag geen hoofdrol en dat is misschien goed. Dan heeft hij een goede wedstrijd gefloten. Ik vond de arbitrage gewoon top vandaag. Heel simpel. In het begin al bij die fout van Bangura, bij die tackle van Bangura waar ik het net over had, dat hij heel stevig inging op Ito. Vaak in België dan fluiten scheidsrechters daar een fout voor. Ja. Gewoon om de wedstrijd onder controle te houden en blijven ze dat doen. En dat was al een goed signaal van dat hij liet doorspelen. Heeft dat eigenlijk nadien ook gedaan, langs 2 kanten, dat hij het spel nauwelijks stillegde. En eigenlijk daardoor heeft hij er mede voor gezorgd dat er ritme zat en tempo in de match. Ja, het gebeurt zelden dat ik minder dan 5 opmerkingen heb over een scheidsrechter. Je had er eentje tijdens de match, Nee, Jackie. meerdere, Of een paar, maar eentje die ik me herinner was toen de bal snel hernomen werd. Ja, En dat hij die ik nog vind dat terug men dat meer moet toelaten. Als er geen geel komt, als er geen kwetsuren zijn, dan vind ik dat de bal veel vlugger vrijgegeven mag worden. Dat is 1. Ik denk nog dat er een keertje iets was dat hij spelers bij zich roept om dan iets te komen uitleggen waar toch niemand in luistert en wat totaal zinloos is. De spelers horen de reglementen te kennen en horen respect te hebben voor de beslissing die je neemt. Dat moet je niet nog een keer gaan uitleggen. Maar in zijn totaliteit vond ik het een topwedstrijd, ook wat de scheidsrechter betreft. Ja, het enige waar ik me aan gestoord heb was daar aan de cornervlag dat de bal dan net niet op dat halve maandje lag en dat dan moest gezegd worden. Dat maakt toch eigenlijk niet zo heel veel uit. Nee, dat is zo. Langs de andere kant, als dat halve maandje daar is, Mathies, en je Dan bent moet je hem speler, inleggen. leg hem er dan in. En Ja. dan Nee, gebeurt dat ook niet. Ik ga je dit zeggen, als er een doelpunt gescoord wordt Dan kunnen ze zeggen, en de VAR komt terug op het feit dat hij niet precies juist ligt, ja, dan is het geen doelpunt. Hè. dan wordt hij daarvoor afgekeurd. Ja, wat Nee. dacht je? Ja, toch wel? Ja. Dat zou wel het is heel Ja, straf geweest als zijn. een bal achter geweest is en je scoort een doelpunt, wordt toch ook afgekeurd? Ja, dat is waar. Of als bij een penalty de doelman te snel vertrekt, wordt hij ook afgekeurd. Dus ik denk dat Jackie gelijk heeft. Ja, al bij al een hele goede wedstrijd van de scheidsrechter. Dat is Ja, eigenlijk de zeker conclusie wel. hiervan. En ook een hele goede wedstrijd van de supporters, moet ik zeggen. Er was een fantastische sfeer. En de wedstrijd heeft niet moeten stilleggen, want ik heb bijna geen pyro gezien. Nee. Ik zag net een pushmelding dat het in Antwerpen standaard al anders is. Dat de wedstrijd daar wel al stil ligt. Complimenten ook voor de supporters. Ja. Genk is hier een eigen huis. Maar beide kanten. complimenten voor de supporters van Sint-Truiden. Hebben ook getraind, denk ik. Want hadden dadelijk antwoorden op de spreekkoren aan de andere kant. Dus dat komt niet uit de lucht gevallen. Daar is men mee bezig geweest. En als men op die manier met dat soort dingen bezig is, daar kan je toch alleen maar blij om zijn. Het zou toch maar erg geweest zijn als een
als een wedstrijd zoals deze, emotioneel geladen, belangrijk voor beide teams, als die ontsierd had moeten worden door dit soort dingen. Ik denk dat we wat dat betreft vandaag ook een voorbeeld gegeven hebben aan veel andere clubs. Ja, Want we hebben het er in het verleden jammer genoeg vaak over moeten hebben. Dus moeten we het nu ook zeker benoemen van hoe knap dat het is dat de supporters van deze fantastische zondagnamiddag, voor de STVV-fans met het resultaat natuurlijk iets minder, maar een fantastische voetbalnamiddag en dat de supporters daar mee voor gezorgd hebben, want zonder supporters geen voetbal. Ja. een heerlijke derbysfeer zoals het hoort eigenlijk. Reclame voor het voetbal vandaag dan. Vind ik wel, ja. Wat onthouden jullie misschien om af te sluiten nog verder van deze wedstrijd en van deze namiddag? Ja, vooral dat de kans nog bestaat dat ze het allebei gaan halen. Dat, Dus- vind, ik dus dan- eigenlijk, dan- dat vind ik het belangrijkste. Ja. Dat zou nog een keer, er is nog nooit gebeurd als ik me vergis. Nee. En dan moet Shaki nog 2 keer uit Casablanca naar hier. Met heel, Voor de veel, volgende derbies. Ja. met heel veel plezier. Voilà, dan hebben we meteen een afspraak voor de volgende derbies. Ik onthoud vandaag ook vooral dat Genk toch al een goede week heeft gehad en dat het eigenlijk nog een betere week kan hebben. Want stel je voor dat het zich kwalificeert tegen Freiburg. Ja, het zou opnieuw historisch zijn toch wel. Als het dan nog zondag ook die play-off Zijn ze nog al zo ver geraakt? Ze zijn 1 keer kwartfinale geraakt. Ah ja, dat zou fantastisch zijn. Ja. Dus als het dat opnieuw kan bewerkstelligen en dan zich kwalificeren voor play-off 1, dan is een heel wisselvallig seizoen, kan dan toch nog een mooi seizoen worden. Dan kan het nog op een positieve noot geëindigd worden. Zeker en vast. Goed, dan denk ik dat we rond zijn. Ik weet niet of jullie nog iets te melden hebben voor de rest. Dan denk ik dat ik jullie kan bedanken. Dank u wel, Christophe. Een warme tas soep. Een warme tas er soep. wel Ja, we doen. gaan ons meteen opwarmen. Dank u Ja, wel. het is hier toch ongeveer 15 graden kouder als ik gewoon ben. Nee, Dat kan ik geloven. bij Jackie zeker. Nee, Had je nog winterjassen liggen? Nee, je ziet het. Gotto had weer handschoenen aan. Hè? Heb je het gezien, Mathies? Ik Want heb jij met je vestimentaire... Ongelooflijk. Dat is normaal Ik gezien heb niet er gezien. niet op gelet. Voor één Ja. keer heb ik alleen maar op het voetbal gelet, Christophe. Ah, voilà. Gotto had korte mouwen en toch handschoenen. Korte mouwen en handschoenen, ik vind dat wel een goede keuze eigenlijk. Ik zou er zelf ook voor gekozen hebben vandaag. Dank u wel, Christophe, voor opnieuw je deskundige analyses. Dank u wel ook, Jackie, om bij ons in onze Graag gedaan. podcast te zijn en voor jouw deskundige analyses. Dank u wel ook heel veel mensen van de techniek. En dan tot volgende week, dan duiken we opnieuw onze studio in.